Wij moeten staan in de Makkingeerster Dongsilo-zaak houden worden. De rechtbank van Zwolle, of toch in Ljouwert. Dat is het de inzet van een regiezitting in Zwolle. Het broeken van het Friesk als viertaal. Dat is eens waar het om gaat. Verslagjouwer Auke Seldenrust, die is bij de rechtbank in Zwolle. Auke, eerst even waarom, na die simmerdag in 2013, het slimme ongeluk, maar de Dongsilo in Makkingeer. Wat gebeurde er maar weer? Het drama speelde op 19 juni in 2013 op een plaats in Makkingeer. Daar moesten mestsilo's schoonmaken worden. En dat waren toch medewerkers van een schoonmaakbedrijf uit Abbegeer. Die gingen naar binnen. Eerst in met wolapparatuur, maar na letter blikken die waarschijnlijk geen goede apparatuur. Die is er invallen. Een collega van hem die wil hem toen helpen, die is er echt invallen. Daarna binnen nog meer mensen die kwamen te helpen. En uiteindelijk binnen 3 mensen om het leven kwamen. Eerst weer verwonden. Er binnen 2 medewerkers van het bedrijf om het leven kwamen. En de zoon van de boer. Ja, wat komt er daar in de rechtbank in Zwolle eens onder water, Joert? Joert is te praten over hoe het nou verder moet, deze rechtszaak. En ja, belangrijk is dat de advocaat van de verdachte, de eigenaar van dat schoonmaakbedrijf, graag wil dat deze zaak in Ljouwert plaatsvindt. De advocaat zei van een beetje van ja, het verdriet het hem afspelen in Friesland. Alle belutsenen weien in Friesland. Daar is het boppen dat echt gebeurt. Dus het recht moet in de regio plaatsvinden. Nou, het Openbaar Ministerie die zei daarvan ja, wacht je even. De leze afspraken, grote economische delicten, liek als dit, moeten plaatsvinden in het arrondissement Oerichel. En daarom vindt deze zaak plaats in Zwolle. En echt niet correct het de rechtbank bepaalt dat de rechtszaak hier plaatsvinden zal. Ja, de zaak dus toch in Zwolle. We hebben het de haatverdachte nou eigenlijk precies van verdacht. Ja, eigenlijk wel van verschillende dingen. Wat van de middag zijn toch de officier van justitie. De directeur van het bedrijf heeft een verantwoordelijkheid voor zijn medewerkers. Hij heeft te volle risico's naam. Er is geen goede inschatting maken van de gevaren, van de risico's. De apparatuur die het broekt is om naar binnen te keren, wie net deugdelijk genoeg, wie er net op voorbereid. En boven dat wie er echt net een plan B van als het misgaat, wat voor helpmiddels heb je dan? Nou, die verwieten, die rekent het ministerie de man, de verdachte uit Abbegeer zwier aan. Nog eventjes waarom en het argument van de Friese taal. Het is nou dus bekend worden dat de zaak toch in Zwolle voor de rechtbank ter behandelen wordt. Maar wat vind je nijbestingen eigenlijk van het argument van die Friese taal? En de nijbestingen van één slachtoffer. Die zeiden van ja wacht je nou even, die Friese taal vinden wij echt belangrijk. Want wij zijn alle keer Friesen. Maar er wordt in deze zaak viesten te volle op hammeren terug de advocaat. Daar gaat het even net om. Het gaat even net om het Fries. Het gaat om het drama dat hem afspelen had. En ook over het verlies van deze mensen. Want ze zijn een dierbare kwijt.